belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Binnen de vakbondswereld op Curaçao is boos gereageerd op uitlatingen van een medewerker van de minister van Justitie. Die stelde onlangs in een interview dat de vakbondsleiders gearresteerd zouden moeten worden, omdat het aan hen te wijten is dat de brandweer niet op volledige capaciteit kan opereren. De vakbonden zijn boos over uitlatingen en zullen dat vandaag aan de orde brengen tijdens een regulier overleg met de overheid. De voorzitter van de partij MFK, Sitre van Heidoren, heeft zich publiekelijk gedistanceerd van de uitlatingen van een medewerker van de minister van Justitie. Minister van Justitie is Gilma Pik-Pisas, leider van de MFK. Een van zijn medewerkers heeft op de radio gezegd dat de leiders van de vakbonden gearresteerd zouden moeten worden, omdat ze niet meehelpen aan een oplossing van het probleem bij de brandweer. Van Heidoren zei dat de uitlatingen ongepast zijn en vindt ze niet correct. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Een grote klap voor het bedrijf Polytronica. Gisteren hebben onbekenden een palet vol met nieuwe tv's gestolen. Het gaat om in totaal 200 televisietoestellen, voornamelijk van het merk Blue Star. De politie is op zoek naar de daders en hoopt die snel te kunnen vinden. Verreweg het grootste deel van de COVID-patiënten die in de afgelopen maanden in het CMC zijn opgenomen, waren niet gevaccineerd. Het gaat om bijna 97% van het totaal aantal patiënten dat sinds 20 juli is opgenomen. In totaal zijn 236 personen opgenomen. 8 daarvan waren volledig gevaccineerd, de rest niet. De Extra waarschuwt voor verkopers van valse ayacas. De kerstmislekkernij wordt te koop aangeboden, ook op straat. Maar in sommige gevallen blijkt er alleen rijst met bonen in te zitten. De Extra plaatst foto's vandaag van de valse ayacas in de krant en waarschuwt mensen om alert te zijn. In de buurt van Saba is gisteren een zeebeving geregistreerd met een kracht van 4,4 op de schaal van Richter. Bewoners op Saba, Sint Maarten en Saint-Martin voelden lichte schokken, maar de zeebeving heeft geen schade veroorzaakt op de eilanden. Op Aruba is gisteren door een grote groep ambtenaren gedemonstreerd tegen het besluit van de overheid om 12,6% te korten op de salarissen van mensen die bij de overheid werken. Veel ambtenaren gingen de straat op en eisten van de regering de toezegging om de korting terug te draaien.
De korting is een van de voorwaarden die Nederland heeft gesteld voor de zogenaamde coronaleningen. Dat zijn leningen voor Aruba, Curaçao en Sint Maarten om de gevolgen van de coronapandemie op te vangen. De Arubaanse overheid heeft de vakbonden beloofd binnen 2 keer 24 uur te reageren op de eisen van de bonden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.